어둡고 축축한 장소, 범죄자들이 모여서 지내는 근미래의 교도소에 한 여성이 실리콘으로 만든 가면을 쓴 채 자신의 앞에 있는 남자를 무심하게 쳐다보고 있습니다. 남자는 오랜만에 온 여성이 반가운 듯 자신의 감옥 생활을 늘어놓고 있었죠. 여자는 답답한 듯 호흡기를 놓지 못합니다. 남자의 눈조차 똑바로 쳐다보지 못했죠. 그런 여자의 모습을 보고도 그는 이기적으로 자신의 이야기만 합니다. Dat zien ze toch in, dat Trump niet wil zeggen, dus wij willen dat zeggen. Misschien zijn er te lang voor, om dat te begrijpen, dat kan ook, maar... Baby, ik weet zeker dat dat iets wil zeggen. Ingaan op uw beweegredenen. 잠시 후 카메라를 촬영하던 담당관은 남자에게 범행 동기에 대해 묻기 시작했고, Ik kan er wel voor zeggen, wel. Het enige dat ik weet is dat er die ene dag een beest in mij zat. Ik heb dat beest liggen voelen met boos en doop. 술과 마약에 찌들어 자신의 내면에 있던 괴물이 나왔다는 쓰레기 같은 소리를 하기 시작하는 남자. 그런 그의 눈과 말투엔 반성의 기미는 보이지 않았습니다. Trouwens, als een tijd met zo'n dokter ontklappen, een psycholoog. En die smelt op. 남자의 말을 듣고 있던 여자는 가쁜 숨을 내쉬며 자신의 인생을 망쳐버린 그를 향해서 말을 꺼냈죠. 진정한 반성과 후회는 하지 않고 변호사를 통해 편지를 보내고 어떻게든 형량을 줄여보려는 그의 모습은 역겹기 그지없었습니다. Is er niet juist dat hij nou een kop? Heb je die brief gelezen? Chique woorden om met oude mond door te komen. Dat hier geleerd. Wat wilde dat ik zeggen? Zeg maar, wat moet ik doen? Zeg maar wat ik moet zeggen. Ja, ik vind een monster. Ik vind een fucking monster. Nee, Yuri. 뻔뻔한 그의 태도에 결국 여자는 가면을 벗고 녹아내린 자신의 피부를 똑똑히 그의 얼굴에 각인시켜줍니다. Kijk naar mij. 지옥 같은 나날들을 보내게 된 그녀의 분노는 조금씩 차오르기 시작하고, Ik ben hier het monster. Ik ben hier het monster. Maar er is iets dat ik je wil zeggen. De dag dat ik uit mijn coma ben gekomen, heeft de Gwan mij ten huwelijk gevraagd. 하지만 그녀에게는 그런 외면의 모습까지 사랑으로 감싸줄 새로운 사랑이 생겼고, Straf, hè? Zelfs hoe dat ik eruit zie, nou, wilt je met mij trouwen. Dat is pas echte liefde. Dat is echte liefde. 그 남자는 여자에게 청혼까지 했다는 사실을 남자에게 똑똑히 알려줍니다. 그러자 남자의 눈은 살벌한 살인마의 눈으로 다시 돌변했죠. Ik ben echt braaf vrouw. Jij verdient echt om moeilijk te zijn. Echt waar. 하지만 이내 마음을 다잡은 듯 다시 남자는 여자의 행복을 빌어주는 연기를 하기 시작합니다. 마음에도 없는 악어의 눈물을 흘리며 말이죠. Ja, weet wat dat betekent. Doe het niet zomaar. Als ik alles kon terugdraaien. Geloof me. Ik zal niet alleen die dag terugdraaien. Ik zal helemaal fucking... Ik zal helemaal fucking leven terugdraaien, weet je dat? 여자는 수사관에게 잠시 녹화를 중단해달라고 요청하고 Echt waar. 수사관은 물을 가지러 나갑니다. Opname gepauzeerd, 14:09. 이제 녹화와 녹취가 없는 진짜 둘만의 시간이 시작됐죠. 남자는 바로 돌변하여 사이코 같은 모습을 보이기 시작합니다. 그의 본성이 드러나는 순간이었죠. Kun je iets vragen? Die zagen tetjes vanuit en die ook helemaal naar de zakken van. Kom al het eens zien. Daar is hem, zei. Kom al het eens zien, jongen. De Jurgen. Van al die achterlijke gastjes, van al die debielen, pakte hij de grootste fucking debiel eruit. De gewoon. Ah, man, klote. Echt waar, jij zei, zo'n fucking achterlijk wijf. Dat is niet fucking normaal. Ah, man, klote. Ongefucking ongelooflijk, echt waar.
Verstaan je niet? Wapen Cascade doen alles om Jasser de kop zo te draaien. En als ze dan niet in de zot doen... 여자가 화가 나서 자리를 뜨려 해도 그의 도발과 시비는 끝날 줄 몰랐고 여자는 영원히 그를 보지 않겠다 다짐하고 새로운 삶을 살려 합니다. 하지만 남자는 넘지 말아야 할 선을 끝내 넘고 말았죠. Fuck you. Gewoon doen ze dingen. Vergeet dat zakje. En dat flesje. 남자는 피해자에게 절대로 해서는 안 될 말들을 서슴없이 꺼내며 자신이 망가뜨려버린 그녀의 인생을 비꼬으며 나는 나중에 출소해서 행복하게 지낼 거지만 너는 평생 그런 괴물 같은 모습으로 살라는 미친 소리들을 끊임없이 여자에게 쏟아붓기 시작했죠. 그런 소리를 듣던 여자는 다시 남자의 앞에 앉았고 Waarom met een hebben? Huh? Af en toe het zonnetje dat ik maar een bos gaat tijdens de wandeling. En dat gaat ik gewoon niet meer kunnen. En op mijn dag wandel ik hier buiten met een kerkje of zonder kerkje. En hier zie je die fucking zever voorbij voor mij. Maar ga je, wat er altijd boven het zien zoals dat gaat er nou uitzien. En dat is wat dat mij echt houdt. Die momenten dat een bik ontsmelten was, hè, die een blik in haar ogen. Ik krijg daar nog altijd naar fucking straf van als ik eraan denk. En weet je voor wat? Dat is het enige moment in haar leven dat ga ik eerlijk zeggen is. Is waarschijnlijk ook de laatste moment. Ze doet elke avond, trek ik mijn haar er nog op af ook. Met andere woorden, ik ga nog altijd op haar. 남자의 말이 끝남과 동시에 미리 준비해둔 프로판 가스를 호흡기에 연결시켜 남자 쪽으로 가스를 흘려보내기 시작하는 여자. Wat is dat? Propaan. 5 liter. Extreem ontvlambaar. Dat is helemaal zot geworden, of wat? Ja. 남자는 교도관을 찾기 시작하지만 이 자리는 이미 그녀가 설계해둔 함정이었고 관계자들은 그녀의 편이었습니다. Baby, luister, ga dat fucking gewoon. Ga gewoon trouwen, we zitten hier fucking op toon. Is dat leven op verloren? Jullie gaan alles goed bekeken. We zitten hier fucking op toon! Ga ze stikken aan fucking kop! Hé, doe dat open! Juan, die gaat helemaal niet met mij trouwen. Je klootzak is zelfs niet meer teruggebeld. Luister nog maar. Nee, ik kon even kappen bij. Luister nog maar. Ik heb altijd gewild, ik wil dat nog altijd. Als ik hier buiten kom, waar kunnen we dat fixen? Ga ze van mij. We hebben elkaar gezegd. Wanneer heb ik elkaar dat gezegd, weet dat nog? In de Roxy. In de Roxy. Ja, dat weet Ik ik heb dat nog. gezegd, weet dat nog? Dat mega romantisch toen. Mega romantisch. Dus ik dacht je dat letterlijk bedoelde. Kan net. Ik wil dat, oké? Ik heb dat altijd gewild. Ik wil dat nog altijd, oké? Zwaar, als ik hier buiten doe gewoon. Luister nog maar. Ik kom buiten, waarom dat fixen? En je weet dat er kan gebeuren dat je dat doet. Je weet dat er... 남자는 마지막 발악을 시작하죠. Wat jij voelt, wat ik voel. Die fucking deur op! Doe gewoon, hè? Nee, kom maar, hè. Doe dat niet. 여자는 불을 붙여 남자의 몸에 불을 질러버립니다. 그렇게 활활 타는 그의 끔찍한 비명 사이로 두 번째 이야기는 시작되죠. 두 번째 이야기는 싸움이 끝난 후 더럽혀져 있는 교도소 안을 청소하는 한 여성 재소자의 이야기로 시작이 됩니다. 축축하고 냄새나는 더러운 교도소를 닦는 그녀는 거울을 보며 홀로 이야기를 나누게 되죠. 마치 사회의 삶을 그리워하듯 말입니다. Jawel. Het is goed, hè? Waar je naartoe vanavond? 그렇게 다시 청소에 열중하던 그때 건너편의 한 여성이 청소를 하고 있는 모습을 발견합니다. 그 여자를 무심히 지켜보던 그녀는 깜짝 놀라고 말았죠. 바로 자신의 모습과 똑같은, 그냥 또 다른 자신이 건너편에
있었기 때문입니다. 여자는 자신의 두 눈이 잘못된 것인지 한참을 그녀를 쳐다보죠. 건너편에 자신과 똑같이 생긴 여자는 전화기를 들고 마치 대화를 원한다는 제스처를 취하기 시작했고, Waar je naartoe vanavond? 뭔가에 홀린 것처럼 자신과 똑같이 생긴 그녀와 대화를 시작하게 됩니다. Waar ik vanavond naartoe ging was een vraag toch, hè? En wat ga je aan doen? 그녀는 자신에 대해 모든 것을 알고 있었죠. 자신의 아들 이야기까지 하며 말이죠. Wie zeg jij? Wie zeg jij? Wat wilde jij? Wat wilde jij? Dat is er niet echt. Dat kan niet. Hier. Voor je verjaardag. 여자의 가장 아픈 손가락인 아들 이야기를 하는 여자. 그녀는 심리적으로 크게 당황하고 불안해하기 시작했지만 애써 감추며 그녀와 이야기를 이어갔죠. Zou Marius eigenlijk weten dat het speciaal dag is vandaag? Marius? Zou hij aan het doen zijn? Hoe kent jij Marius? Hoe lang is het geleden dat je zo'n gezien hebt? 여자는 그녀에게 나쁜 엄마가 아니라며 여자를 설득하기 시작하고, Mist hij hem toch niet? Tuurlijk mis ik hem. Waarom mag hij dan niet meer langskomen? Zeker als ze mijn kop zag en begon hij te janken. 마주보고 앉은 채로 깊은 이야기들을 시작합니다. 사실 그녀는 아들이 저지른 살인을 자신의 짓으로 꾸며 아들 대신에 감옥에 들어온 것이었죠. Is hij een slechte moeder? Die kan wel mij niet moeten zeggen. Zodat hij luistert dan? 그녀는 그런 점을 날카롭게 꼬집습니다. 여기 온 것을 후회하게 찾아오지 않는 아들이 예민한 것이 아닌 나쁜 짓을 한 것을 말이죠. Zet u neer. 여자의 내면 깊은 곳에 드는 작은 생각들을 끄집어내고 있었습니다. 그녀도 인간이기 때문이죠. Alsjeblieft, Nadja, kijk naar mij. Ik weet wat hij gedaan heeft. Ik ken meneer Veen van een trap, het weet niet, Marius. Tegen mij moet je niet liegen. Ik heb niet veel nodig. Doe je eigenlijk altijd van alles de schuld heeft? Doe niet iedere moeder dat? Doe die een moord op je te pakken. Marius had het hier nooit niet getrokken. En hij, Nadja? Trekt hij dat hier? 그녀는 이제 집에 가야 할 때라며 여자를 설득하고, 그녀 역시 집 이야기가 나오자 조금씩 돌아가고 싶다는 의지를 보여주기 시작합니다. 자신이 집에서 해오던 것들이 그립다며 말이죠. 9 jaar is nog lang niet. Zou je niet liever naar huis gaan? Naar huis, ja. Mijn eigen bed slapen. Eten wanneer dat mag en niet wanneer dat moet. Mijn plantwater geven en mijn werk doen. Meneer Veen is altijd heel goed geweest voor ons. Al die jaren dat ik ervoor werkte. Nee, maar ik zelfs nog leren zwemmen met zijn zwembad.
ben een sleutelpiek. En breken. Die mensen in ons lichaam. 그녀는 자리에서 일어나 이리저리 움직이기 시작합니다. 그녀의 감정이 폭받치기 시작하자 건너편에 있던 그녀는 일어나 박수를 치기 시작하죠. Alle kans dat je had. Maar je zo en moest door de mannentang, nee? Te dwongen door je man. Echt. Hij het mint van de nacht op zijn trap. Wat moet meneer V niet bijstaan? Ik heb hem in zijn bed gelegd. Ik zit al zijn bed in zijn mond gestoken en ik heb flink gebeld. Wat deed hij? Aan de kant zitten. Janken. 분노는 점점 커지기 시작하고 또 다른 자신과 드디어 만난 그녀는 따뜻하게 서로를 안아줍니다. 분노는 확신으로 바뀌어 그녀는 결심했죠. 이곳을 탈출하기로 말입니다. 재밌게 보셨나요? 이 이야기는 오늘 시즌이라는 플랫폼에 업데이트된 옴니버스 형식으로 구성된 드라마 락다운입니다. 인간끼리의 유대감이 사라져가는 지금 이 세상에서 약간의 시간이 조금 더 지난 극미래의 감옥에서 벌어지는 이야기들을 다루고 있죠. 옴니버스 형식의 이야기라 매번 다른 단편 영화를 보는 것처럼 신선한 이야기들이 많이 있습니다. 제가 소개시켜드린 두 가지 이야기들은 락다운 시즌 초반에 이야기를 다루고 있죠. 한 남자의 집착 때문에 인생을 잃게 된 여성의 폭스극과 아들의 살인을 감추기 위해 범죄를 뒤집어 쓰고 대신 옥살이를 하던 여성이 또 다른 내면의 자아와 마주하게 되며 내면의 깊은 심연 속에 본심을 꺼내게 되는 이야기입니다. 두 작품 모두 소름 끼칠 정도로 배우들의 연기력에 감탄을 금치 못했어요. 특히 두 번째 이야기의 1인 2역을 보고 있자면 엄청나게 비싼 제작비가 들진 않았지만 상황을 만들어 나가고 배우의 역량에 따라 관중을 압도시킬 수 있는 점이 요즘같이 양산형 고자본 영화들 사이에서 더욱 가치있게 느껴지는 점이 아닐까 싶습니다. 플랫폼 시즌은 요즘 최고로 핫한 신병부터 시작해 블랙필즈2를 필두로 대중성뿐 아닌 단편영화와 독립영화에도 상당히 큰 관심을 보여주고 있기에 단편영화를 사랑하는 저로서는 꼭 콜라보를 진행하고 싶었고 홍신님들께서도 메이저뿐 아니라 단편영화를 비롯 다양한 작품들을 좋아하시니 만족하시리라 생각합니다. 그럼 요즘 최고로 핫한 시즌에서 다양한 영화를 즐기시길 바라며 오늘 영상 여기서 마무리하도록 하겠습니다. 시청해주셔서 감사합니다. 절 만들어주신 건 여러분입니다. 이상 홍신의마였습니다.